We zitten net ten zuiden van de Pyreneeën, op de eco-camping Rural Valle de la Fueva, bij Aloesa in de regio Aragon. De lente is begonnen en het is nu een uur of 11:30. Het is 15 graden en die zon die maakt het een stuk warmer. En we gaan een stuk fietsen. Ja, 10 kilometer heen, 10 kilometer terug. Maar wel omhoog, namelijk naar Muro del Roda. Dat schijnt heel erg mooi te zijn volgens Carlos. En die zou het moeten weten. Dus we gaan het proberen of we daar omhoog kunnen. Hij zei, als jullie problemen hebben, bel me op, haal ik jullie op. Wie? Carlos. Ach, wat goed zeg. Wat geweldig. In de wielrennerij zeggen ze altijd, het is hier Spaans plat. Dus niet zo plat als in Nederland. De eigenlijke klim begint bij Tirantona. Hier is het nog 600 meter de hoogte. Daar hoog. Muro del Roda. Daar gaan wij. Aardig hoog uit, stijl. Deze route is ook aan te bevelen voor onze fietsclub, hè? De mountainbikers. Ja. Lekker stijl. We zagen net toen we aankwamen hier ook grote groepen mountainbikers die hier allemaal ook mee gingen. htfc.nl. Ik kan me nog vaag herinneren, die website. We moeten nog een heel eind. Oeh. Dit is ook een van de pelgrimswegen naar Santiago de Compostela. En ik denk dat deze processierupsen daar ook naartoe kruipen. En dan, buiten adem, maar we zijn bijna boven, bij het fort van Muro de Roda. 1000 meter boven NAP. Schitterend uitzicht op de Embalse de Mediano, een van de grootste stuwmeren van Aragon. En hier kunnen we het fort inlopen. Gebouwd in het jaar 1017, zo'n 1000 jaar geleden. Aan het uiteinde van de binnenplaats de Ermita de Santa Barbara uit de 17e eeuw. Iets nieuwer dus. Maar we zijn niet de enige die hier binnenkomen. De uitzichten die zijn geweldig. We blijven maar kijken. We hadden een tip gekregen om niet alleen maar op de binnenplaats te kijken, maar ook eens buiten de muren te lopen. En het eerste wat we daar zien, dat zijn deze graftombes. We kunnen naar de Ermita de San Cristobal, dat is ietsjes verder over de berg. Maar dat gaan we maar niet doen. Dat is
Kees wil niet verder. Ik vind het eng. Oh. We lopen weer naar onze fietsen. En net als we naar beneden willen rijden, zien we deze mountainbikers. Die fietsen wel heel soepel. Hele mooie rit. Muro de Roda. Als ik me goed herinner. Het was ouderwets klimmen, dat moet ik echt zeggen. Ik hijgde helemaal mijn binnenste buiten, vooral op het laatst. Maar het is de moeite waard. Dat is echt de moeite waard. Je ziet het nu op de top van de wereld lijkt het wel. Je kijkt overal naar beneden, dus het is geweldig. Toen kwamen er een paar echte mountainbikers aan en ik denk, hoe kan het dat die jongens zo ontspannen rijden? Elektrische mountainbikes ook, hè. Dus dat deed me dan wel weer goed. Maar hier nou zijn we weer beneden. Colaatje, cakeje. Het is de laatste dag hier. Morgen gaan we. Hier zie je hoe we gereden hebben. En je ziet het op het laatst via deze hairpins. Dan wordt het toch wel erg steil. En daar boven op die berg, daar heb je het fort. Tegen de avond maakt Carlos, de camping-eigenaar, iets lekkers voor ons klaar. Ham en een kaasplankje. Hij ziet er ook Joop, wat is je conclusie? Lekker gegeten. Uitstekend gegeten. Kaasplankje, vleesplankje. Mooie camping hier. Hè? Top locatie, hoor. Een goede gastheer. Goeie gastheer, zeker. Perfect. Na het eten ontdekken we dat er nog 2 campers zijn bijgekomen. Woensdag 22 maart nemen we afscheid van deze prachtige camping. Wat hebben we genoten hier? Als we het grijze water gaan storten, dan zien we heel in de verte nog het fort Muro de Roda. Maar nu richting het noorden, naar de Bielsa-tunnel, op naar Frankrijk.